Tijdens de herdenkingsweek, waarin stilgestaan werd bij 75 jaar bevrijding, waren er verschillende bijzondere momenten. Vrijdag vond er een speciale ceremonie en défilé plaats. Ook plantte de 102-jarige oorlogsheld Sir Kenneth Mayhew een boom in het Kevin van der Rijt-plantsoen. That was very nice thought, and I shall watch its progress, I hope, years to come. Yes, it's nice to be here with our friends in the Netherlands, and they give us a great time. Een andere veteraan, John Sleep, komt al jaren naar Venray. Voor de 98-jarige Brit stond er heel wat op het programma. Yeah, I've been coming back for 40 years now, and I still don't speak Dutch. You are here the whole weekend? The whole week, yeah. Yeah, we do most of the cemeteries around here, including the German one. Om uitgebreid stil te staan bij 75 jaar vrijheid is niet meer dan normaal volgens Rob Arts. Hij is als militair attaché verbonden aan de Nederlandse ambassade in het Verenigd Koninkrijk. Arts vindt dat de herdenkingen zeker niet verloren mogen gaan. Maar wat ik belangrijk vind is, kijk, er zijn nu 6 veteranen bij. En die zijn, eentje is 102 en de andere zijn tegen de 100. En over een paar jaar hebben we helemaal niemand meer die er echt bij is geweest. En ik denk dat het echt belangrijk is dat we dat overdragen aan de jongere generatie. Maar ik denk dat het erg belangrijk is dat we dit gewoon in ere blijven houden. En ook deze band tussen de Britten en Nederland hierdoor is gewoon ook heel erg belangrijk. Tot en met 5 mei 2020, de dag dat Nederland 75 jaar bevrijd is, zijn er nog veel activiteiten in de gemeente te bezoeken.